Ook to this jari na grang fosten kotodansi fu differenti rutu. Oteng zondag 3 augustus na ini Vipra Nasi, Bankwerkerstraat 9 Rotterdam. Mist deze unieke ervaring van cultuur, muziek en mode niet. Een kotoshow van Naomi van Koten uit Suriname. Koluku mooi prodo missie nanga mooi prodo Aisa. Wie wint de titel? Tante Mea ode ook toe aanwezig. Helen Meynals is uw gastvrouw. Poku ode fu. Arki tori. Master Kaseko. Big time. Op maat. Pasensi familie en Essen en Friends. Surinaamse gerechten van Sweet Suripatu. Tickets verkrijgbaar via www.ticketkantoor.nl/shop/Grangala. Ook op de Bankwerkerstraat 7 tot 9 van dinsdag tot en met vrijdag tussen 12 uur en 5 uur 's middags. En kaarten ook bij Fred Kulturu Shop. Early Bird tickets 17,50. Op is op, daarna €25. Inloop 2 uur 's middags, aanvang 3 uur tot 12:30 's nachts. Na Fosten Grand Gala 2025 Kotodansi, zondag 3 augustus, let wel, op de Bankwerkerstraat 7 Rotterdam. Xylicare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xylicare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xylicare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xylic.care en volg ons op Instagram en Facebook. Goedemiddag dames en heren. We zijn op de Bijlandselaan in Rotterdam-Zuid. En we hebben vandaag iemand bij ons die een verhaaltje wil vertellen, die iets met ons wil delen. Mag ik vragen hoe u heet? Marelva. Goedemiddag Marelva. Goedemiddag meneer. Hoe was het? Hoe is het met je? Ja, met mij gaat het goed. Ja? Ja, het gaat wel goed. Qua gezondheid, het gaat goed. Alleen heb ik problemen met mijn knieën, maar ja, het gaat wel. Maar, binnenkort ga ik wel voor operatie. En wat heb je met je knieën? Wat heb je? Ik heb slijtage van beide. Slijtage. En waar zit de slijtage precies? Ja, want ik moet algehele knieprothese krijgen. Je krijgt een hele nieuwe knie? Hele nieuwe knie, ja. En wanneer gaat dat gebeuren? Volgende week dinsdag. Oké, weet je waar? Ja, ik weet het al. Ja. En waar gaan ze dat doen? Ja. Hoezo? In welk ziekenhuis? Franciscus. Sint Franciscus. Ja. Ben je in goede handen? Goede artsen? Ja, ik heb gehoord, ja. Goede chirurgen? Ja. Ja, oké dan. Spannend, maar hoe komt het dan? Heb je gesport vroeger? Hoe komt het dat je slechte knieën hebt? Nee, ik ben gevallen. Ja, ik heb auto-ongeluk gekregen. Oh, ja. Nee. Ja, zo is het ontstaan. En auto-ongeluk, je was zelf aan het rijden? Nee. Mijn knieën bleven onder de dashboard vast. Dus vandaar. En toen ben ik weer gevallen op mijn knieën. Dus van de trap af. Dat is niet best, hè? Nee. Dat is niet best. Nee. Maar goed, je krijgt dus nieuwe knieën. En als je die nieuwe knie hebt, wat ga je dan doen? Ja, eerst gaan ze voor de linker hier en dan de rechter.
over een paar maanden. Oh, je gaat... Oké, dus één... Oh, oké. Ik dacht Beide. Ik dacht dus beide... Ja, beide moet ik Dus doen. één tegelijk en dan een paar maanden later de andere. Ja. En hoe lang heb je dit gehad? Dat je problemen hebt met je knieën? Ja, ik ben zeker 10 jaar of iets meer aan het lijden door. Ja, ontzettend veel. En het kwetst ook mijn rug, hè? Ja. Ja, van dan slecht lopen. En pijnstillers? Nee, paracetamol heb ik niet. Nu heb ik naproxen. Gebruik ik naproxen met maagbeschermer. Met nagelschermen. En dat heb je gewoon op recept gekregen? Ja, van de orthopeed. Dat is makkelijk gegaan of moest je daar veel voor doen? Moest je, Nee, het is... ja, normaal gegaan. Oké. Ja, zoals het moet. Oké. Ja, vind ik. En mag ik vragen waar u vandaan komt? Curaçao. Curaçao. Ja. Oké dan. En hoe lang bent u in Nederland? Dit jaar word ik 17 jaar hier. 17 jaar in Ja, Nederland. ja. En hoe bevalt het in Nederland? Ja, ik mis iedere dag mijn land, Curaçao. Ik hou van Curaçao. Ja, je mist je land? Ja, ik mis veel. Mijn kinderen zijn hier, ze willen niet, hun willen niet teruggaan. Ik wil wel een dag teruggaan, ja, maar nog niet. Maar nog niet. Maar u blijft hier ook omdat uw kinderen hier zijn? Ja. Ja, nee. Voor hun, Nederland is hun huis. Oké. Ja, want, is hun huis. zij zijn hier opgegroeid? Ja. Oké. Dat is begrijpelijk. Maar ja, ze houden u wel een beetje vast. Maar u zou wel terug willen naar Curaçao? Ja, een dag, ja. Eén dag? Ja, en dan weer terugkomen? Nee, zou ik niet doen. Zal ik niet doen. Oh, u bedoelt op een dag Op zou een u dag, gaan? op een dag, ja, op een dag. Op een dag zou u terug willen? Ja. En dan wilt Ja. u daar blijven? Ja. En Ja. weet u wanneer die dag is? Ja. Over een paar jaar. Over een paar jaar. Ja, En in die tussentijd geniet u van Rotterdam? Want ik neem aan dat u in Rotterdam woont. Ja, ik woon hier vlakbij. Oh, vlakbij Ik woon hier gewoon? vlakbij, ja. Aha. Ja, ik geniet wel met mensen. Ik hou van praten. Dus, Altijd gezellig. ja. Contour TV kun je altijd praten. Ja. Ga ik naar kijken. Ja? Ja. Zijn er mensen die u de groeten wil doen? In Curaçao? Op Curaçao? In Nederland? Ja. Alle mijn familie die mij aan het zien zijn, aan het kijken zijn. En ook goede vrienden van mij. Ja, op Curaçao en ook hier in Nederland. Heel fijn. Ja, ook Suriname. Ook Suriname? Ja. Want u kent ook Surinaamse... Heeft u Surinaamse vrienden, kennissen? Ja, hier en op Curaçao. Hier op Curaçao? Oh ja, er zijn heel veel Surinamers die Ja, op Curaçao ja, heel wonen. veel. Ja, dat weet ik toevallig. Aha, ja. Oké, dus doen ze ook de groeten Ja, aha. namens u? Ja, ik doe de groeten aan jullie allemaal. Ja. Dus doe goed van jullie leven. Want ik doe van mij. Dank u wel. Ja. Dank u voor het fijne gesprek. Aha. En ik wens u heel veel beterschap met uw knie. Ja, dankjewel. En dat u binnenkort weer dartel kunt wandelen Ja, zeker. en door het leven mag Ja, zeker. gaan. Dankjewel hoor. Dank u wel. Dit is jouw buurt? Ja. Hoe heet je? Gino. Gino. Yes. Yes man. Hey, kijk, Bijlandslaan, 2020 was het geloof ik, waren rellen. Ja. En, Heb ik nog meegemaakt ook. joh. maar vertel het hoe want Ja, wij stonden daar. Want ja, wij voetballen altijd daar op het plein. Chaos, zijn we hier naartoe gekomen. Ik ben eigenlijk hier gebleven. Hier was helemaal chaos hier. hier is dit hele stuk. Ja. Bijlandslaan in. Was er dus wat ik gezien heb. Een soort rellen chaos, Ja, ja. was- Maar wij zijn dat gewend, joh. Een aantal jaren geleden, of daarvoor was het ook raak hier. Hoezo? Wat gebeurde er? Ik woon hier heel mijn leven lang, dus dan kan je je voorstellen, toch? Feyenoord, Ajax en andere rivalen. Cafeetjes zijn hier, dus ja, het is normaal. Ja, want het Feyenoordstadion is hier nog geen 900 meter heen Nee, vandaan. ja, klopt, ja. Dus als het even tegen zit, Zijn ze zo hier, ja. dan lopen ze zo de Bijlandse laan. Ja. Oké. Ja. Maar ja, je vertelde, het is vaker gebeurd, maar ja, het is natuurlijk nooit zo geweest zoals tijdens de coronarellen. Oké, nee, Ik klopt. bedoel, Oh, er zulke gingen- rellen, er ja, gingen ja, echt- ja. Er gingen echt ruiten in, er werden winkels geplunderd. Klopt, ja. Maar ik heb dat niet meegemaakt, helaas. Nee? Nee.
Ja, maar weet je een beetje wat er, wat er daarna gebeurd is? Want kijk, het is gebeurd. Ja. Vervolgens... Ik was er 2 jaar niet. Hè. Dus, nee joh, ik ben gekomen toen alles weer normaal was. Oké. Dus vandaar, ik heb dat allemaal niet meegekregen, man. Ja, jammer. Ik ben dus heel benieuwd van hoe zich dat heeft hersteld, weet je wel. Want Ja. mensen, of de schadevergoedingen zijn betaald, of de gemeente... Hou ik me niet mee bezig, weet ik echt De niet. gemeente heeft bijgesprongen, weet je wel, van die dingen. Ja. Ik ben benieuwd naar van want als ik zo kijk... Ziet het er mooi uit nu? Het ziet er hartstikke goed uit. Ja. Alles is opgeknapt. Ja. Dus... Maar je bent hier opgegroeid, dus dit is jouw home. Ja. Oké, dan. Ik ben in Icasia geboren. Casia. En is er iets wat je wil vertellen over de wijk? Over jouw wijk? Het is gewoon, voor mij is het normaal, maar voor anderen is het is gewoon multicultureel. Dus je hebt hier alles, joh. Van bruin, wit, Marokkanen, Afrikanen. En dat maakt het juist leuk hier, toch? Ja. Dat je van alles een beetje kan proeven en meekrijgt. Een melting pot. Ja, maar echt. Ja. Ja, maar echt. Dus dat is hier, ja, ik voel me hier gewoon fijn. En is dat vind je dat een meerwaarde? Is dat Zeker, een zeker wel. aanvulling op Qua eten kan je het al krijgen, dat is al 1. Ja, kan ik nog 2, 3 punten makkelijk opnoemen, denk ik. Ja, wel, zeker wel. Dus het uitzicht wel, zeker wel terug. Oké. Nee, dus, wat ik zie is... Ik zie gewoon een grote sociale eenheid. Weet je wel. Mensen lopen door, er is een goede mix. Weet je wel. Ik zie allerlei soorten culturen die naast elkaar leven. Die elkaar spullen ook kopen. Ja. Eten, drinken. Qua koken, qua dit, alles. Want de eethuisjes, daar zit alles door elkaar. Bij de cafés zit alles door elkaar. Dus het is eigenlijk een schoolvoorbeeld van een multiculturele samenleving. Ja, maar zeker. Ja, daar ben je hier wel op de juiste plek natuurlijk. Dus, hoe wordt je dag? Mijn dag begint pas eigenlijk. Jouw dag begint pas? Ja joh, ik was gisteren sowieso laat gaan slapen. Ja, feestje gehad ook. Dus ik ben net eigenlijk, ik zou nu naar de bios gaan, dus even een filmpje kijken. Dan, gewoon rustig vandaag. Wat voor werk doe je? Op het moment doe ik niet veel eigenlijk. Oh, ja. Dus, maar je gaat een filmpje pakken en dan... ja joh, gewoon relax vandaag. Wat eten, even kijken. Gewoon zo joh. Ik ben een hele saaie gozer eigenlijk joh. Ik doe niet zoveel hoor. Nee? Heb je nog, als mensen naar Rotterdam-Zuid komen, naar de Bijlandse Laan, wat zouden ze dan moeten gaan zien? Dat is een goede vraag. Waar zouden ze moeten gaan eten volgens jou? Dat is een hele goede vraag hier. Ja, weet ik eigenlijk niet zo. Nee? Nee, voor mij is het, ik weet het niet. Als je naar Zuid komt, de Bijlandse Laan heb je, Zuidplein. Maar of je echt bezienswaardigheden hebt, nee. Nou ja, als ik zo eens kijk, er wordt onwijs veel gebouwd hier zo. Ja, nu wel. Maar het is één chaos joh. Dus, ja joh, als je daaruit, het wordt overal gebouwd. Ja, Laan op Zuid is trams gaan anders, dus ik moet ook even kijken hoe dat gaat uitpakken toch? Precies, want hier zo reed vroeger een tram. Die is nu even stilgelegd. En komt hij nog terug, denk je? Jawel. Okay, maar ze gaan volgens mij daar gaan ze iets ombouwen. Ik weet niet precies wat ze aan het doen zijn. Ze gaan ook een tram naar Oost maken, dus ik weet niet. Dat heb ik ook meegekregen online. Ja, we zien het wel. Oké, tram 5 hier zo Rotterdam Centraal. Ja. Ja, dit is een nieuwe lijn. Ja. Eerst was die volgens mij tram, dat durf ik niet te zeggen man. 23 volgens mij? Nee, 23 komt daar buiten. Oh, die loopt nog die komt van Weverwaard naar Centraal. Dan heb je volgens mij van Canisse naar Centraal. Ja, maar ik pak al jaren de tram niet meer joh. Nee, ik ga gewoon met de auto. Oh ja. Maar ja, als het dichtbij is, net als nu, ik ga naar Pathé, dan ga ik wel even met de tram, dat is 1 halte. Dus, ik ga je niet lang ophouden. Yes. Dankjewel voor het fijne, gezellige gesprek. Zijn er mensen die we groeten? Nee joh. Helemaal niemand? Nee. Je komt uit Suriname, neem ik aan? Curaçao. Hey. Ja, mijn moeder woont daar. De groeten doen voor mijn moeder, maar die spreek ik elke dag. Dus dat is echt, dat hoeft voor mij niet. Als je op mensen op Curaçao even de groeten doen. Ja. Tof om even gesproken te hebben. Wederzijds. Oké. Graag gedaan. Dankjewel.
Ja, goedemiddag meneer. Goedemiddag. Kulturu TV. Gezellig, Ja, Cultuur TV. Hoe was je dag? Geweldig. Ja. Ik ben net wakker geworden, ik kom uit de nachtdienst. Ik heb vandaag vrij, dan ga ik daarna weer 3 draaien, nachten. Oeh. Ja. En mag ik vragen wat je doet dan in de nacht? Wat ik doe in de nacht, ik werk voor een opvangcentrum. Ik werk met verslaafden. En dat doe ik, ook al ben ik nu gepensioneerd. Ik doe dit extra werken, omdat ik een foundation heb in Kenia. Voor kinderen. En wat voor foundation? Children Rescue Center. In Kenia. In Kenia. En wat doet u daar? Wat doet de stichting precies? Wij doen kinderen gewoon helpen die het nodig hebben. Oftewel terugbrengen in de maatschappij. Want dat hebben ze nodig. En je ziet mijn dochter daar. Ja? Ja. Dat is er ook eentje. Die heb ik van mijn eerste... Ze was 1 jaar toen ze in mijn leven kwam. Oké. En ik wil ze een goede toekomst bieden. En maar hoe dit... Het is echt super... Ja, dat is gewoon... Weet je, je moet soms dingen doen met je hart. Dit voelt echt goed. Maar dit voelt ook goed. En hoe bent u hier opgekomen? Luister, ik ben zelf opgevoed in een gezin met 5 jongens. Mijn vader die deed alles voor ons. Hij had geen geld, maar hij deed alles voor ons. En dat is het belangrijke. En weet je wat het allerbelangrijkste is? Als je liefde krijgt. Want als je geen liefde krijgt in het gezicht, kan je ook geen liefde geven aan anderen. Ja, dit is namelijk... Het voelt heel liefdevol wat u doet. Maar dit is het ook. Dit is het ook. Ja. En dit doet u vanuit uw hart? Dit doe ik vanuit mijn hart. En hoe lang doet u dit al? Ik heb 2 jaar geleden besloten... Nee, 10 jaar geleden wilde ik dit al. 2 jaar geleden ben ik begonnen in Kenia. Ik wilde het eerst in Suriname doen, maar ja, in Suriname... We weten hoe het in Suriname gaat op dit moment, hè. Ja. En voordat je een stukje land kan kopen, moet je een hoop geld hebben neerleggen. En kan je de mensen vertrouwen? Dat zeg ik ook in Kenia. Maar in Kenia heb ik hele goede mensen om me heen. Dus ik heb echt 100% goede mensen om me heen. En hoe heeft u dat opgezet in Kenia? Hoe heb ik het opgezet? Met mijn hart. Je gaat iets doen. Maar je gereedschap kopen om te graven. Want als je gaat graven, de foundation, moet je eerst de grond maken. En als je dat hebt, dan kan je verder. En het is niet 1, 2, 3. Maar je moet het gewoon volhouden. En denken, dit is mijn passie, dit is wat ik wil doen. Dus ik hoop nog 30 jaar te leven, dat ik 30 jaar een goed leven kan geven aan de kinderen. Ja. En kunnen wij u ergens volgen online? Ik ben bezig met mijn website. In Kenia heet de foundation Karaoke Pensy. En die wordt geregistreerd deze week. En dan gaan we verder. Maar ik ben ook bezig met een stuk land te kopen om daar dingen te doen. Ik ga geiten houden, ik ga kippen houden. En waar ga ik geiten en kippen houden? Want kinderen moeten eten. En als je daarmee begint, goede prijzen maken. Het gaat niet om het geld om te winnen. En ook niet om te zeggen, oh, dat was een goede man. Want ik heb ook bij dingen gedaan in mijn leven. Dat ik soms ook achterom moet kijken. Je begrijpt wat ik bedoel. Ja. Maar dit ga ik wel doen. Ja. Hey, ik wens jullie een hele fijne dag. Dank je voor het hele fijne, korte gesprek. Ja, dankjewel. En mag ik vragen hoe u heet? Mijn naam is Peter Rodeberg. Peter Rodeberg, dankjewel. En als u het gaat vertalen in het Engels, Red Mountain. Red Mountain. Ja. Oké. Doei. Dankjewel. Dit was Kulturu TV. En als u nog niet geabonneerd bent, doe dat dan nu. Volg Kulturu TV online en op social media via Insta, TikTok, Facebook, YouTube. Like, subscribe en join the club. En als u een verhaal heeft dat u wilt delen met Kulturu TV, dan kunt u een e-mail sturen naar info@kulturu.com. En als u dat ingewikkeld vindt, kunt u natuurlijk ook gewoon even bellen. Het telefoonnummer ziet u hieronder in beeld. Wij komen graag bij u langs voor een goed gesprek. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Prophetessa Productions.
I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar weet u wat u onheilig staat? Mr. Pebble Banger.